Topmodel Akka-Marije Marine Zuidboavert woon in 2016 Holland's Next Topmodel en zo'n doel is haar verhaal compleet verloren. Wij zochten haar op in Boavert en vregen hoe het met haar gaat. Gaat goed. Ja, het is inderdaad een hele aparte hier geweest. Heel erg hollen en stilstaan. Maar het gaat goed. Ik zit goed in mijn vel, ik ben zoen. Gelukkig ken ik net iemand die het corona had. Maar mijn werk, gaat het dus hollen en stilstaan. De stand shoots en die worden niet eens cancelled of verplaatst. Dat gebeurt eigenlijk nooit. En toen de lockdown toen mijn hele agenda in één keer leeg. Dus dan ga ik echt gewoon 3 maanden lang me afvragen, wat moet ik nou in vredesnaam doen? Wanneer loopt dit weer bij? Help. Ja, want dan ben je ZZP'er, dus als het net werkt is, betekent dat dus echt geen inkomen. Dus dat wie wel even wat. Gelukkig ga ik van mezelf geen gat in de hand. En een van de eerste lessen die ik geleerd had toen ik echt nog me correct begaan met mijn modellenwerk. Kwam er een famke naar me, die zit bij hetzelfde modelbureau. En die zei, Akka-Marije, 1 tip, denk nooit dat je riek bent. En dat is me altijd bijblijven en dat lijkt ook maar goed te wezen, want ik hier wel natuurlijk nog genoeg cent nodig om door die maanden heen te komen, maar dat was wel even een rommelige tijd, ja. In oren na de eerste lockdown in maart wie er al een soort roes op een lijn. Iets wat ze net wen wie. Meestal zijn wel aarzelend, moeten we wel, moeten we net en hoe doen we het dan, want het maakt wel veilig en normaal dan werken ze met hele grote teams, maar ja, ze proberen alles te beperken tot het minimum. Meestal werk ik al thuis, dus de coördinatie op de kantoren gaat echt niet altijd lekker soepel. En nee, dat gaat wel wat lastig al. En ook ik wil aan het einde van december krijg dus gewoon een inhaalslag, meidje. Wie het weer even heel druk. Daarna leidde de corona weer even op, dus toen werd het weer wat rustiger. En hoe zorgst je mij dit nou als ervaring, zeg maar, in de tas? Hoe zorgst je dan naar die toekomst? Er zullen, denk ik, minder vaak momenten komen dat ze echt campagnes maken zullen. Dus ik denk dat dat meer beperkt wordt tot bijvoorbeeld zomer en winter in plaats van 8 keer in het jaar. Maar aan de andere kant, ja, het beeldmateriaal blijft altijd nodig. Daar kan net in zonder. Dus dan zal er ook op creatievere manieren zacht worden naar beeldmateriaal. De creatieve wijzen waarop dit stuit nog uitdokteren, dus zolang foto's op een set nodig binnen, reist het Akka-Marije echt de wereld door. Uit zijn tijdens deze lockdown. En Sandai shooten is topsport. 100 setjes op een dag is al gewoon voor mij. Zoveel? Dat ben er echt nog wel meer. Dus soms dan komt het op een shoot en dan komt het binnen en dan is die kledingrekken staan en dan denk ik, het Sandai wordt het goed. Ben ik net aan de leukste dagen. Dus dan is het echt, dan was het vregen om te komen, dan ben je ontrammen eigenlijk. Dus dan is het uitklei, onklei, klik, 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 klik. En dan weer volgende sessie uit, on, en dan was het zo snel. Op zulke dagen viel ik me dus echt wel eens wat een paspop. En zo van, ja, die kleding moet ik showen. Het draait eigenlijk net echt om de creativiteit. Als je zoveel dingen op een dag onhast, wist dan op den duur nog hoe je in gezicht houden maast? Want ik zou denk ik, na 20 keer leidje op een oren manier, weet ik het net meer. Nee, daar had ik helemaal gelijk aan. De verval is wel wat in een soort herhaling. En het is, ik zei, ja, hoe doe je dat dan? De hele dag stralen, zeg maar. En dat is ook lastig. En op een gegeven moment shift dat dus ook op de foto's van, oké, ze werd werk. Dat Akka-Marije nou voor de grootste part werkt van grote merken, had nogal wat voor Nine hier de hoorn. De winst van Holland's Next Topmodel zwaargen soms tijden wol van vreemde situaties. In het begin, bij de uitzendingen van Holland's Next Topmodel, kon ik net meer normaal opstretten. En dat vond ik wel heel heftig, want ik wie echt maar gewoon wat ik wie. En ineens wat ik op een voetstuk plaatst, terug dat programma. En alles wat ik wie, waar uitvergrutten. En dat wie ineens bijzonder. Het wie bijzonder dat ik van de boerderij kwam. Het wie bijzonder dat ik voetballen. Terwijl hier in deze omgeving
heel veel van de borkerij komen en heel veel die zitten hier op voetbal of op korfbal. Dus dat was voor mij net iets unieks, want ik ben niks meer of minder dan Eltsenien hier om me heen. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is om te weten. Ik van mensen die het echt zoeken draaien met haar. Van jongens, het maakt het echt niks uit waar het bijkomst. Probeer je het maar. En het zal je verbazen hoe virus dat misschien wel net komt. Het topmodel komt van Boavert, onder de reek van Dokkum. Ze leeft al een aantal jaar in Amsterdam en dat is nogal wat oors als het restige, wat is Friesland. Had ik hoor de afsluit die ik naar Hoesta riet, dan ga ik al gewoon zo, alsof ik weer ademhelje ken. Het is een soort opluchting, alsof er wat van mij afvalt. In Amsterdam is natuurlijk, daar wijn ik. In Amsterdam is alles heeg. De gebouw met hem heeg. Het is hartstikke droog. Dan moet 24 keer uitzien van de oerstekst. En dan nog knalt het bijna het in aan. Het is alweer heel snel, prikkelend. Er gebeurt van alles. Ja, en daar moest wel oer kennen. En ik moest er zo onwennen. Dus het contrast met hoe ik hier opgegroeid ben. Nou ja, je shit nou wel. Het ben alleen nog maar weiland hier om je heen. Dus ik ga altijd het wietse. En dat vind ik zo heerlijk. Dus als ik hier dan kom, dan is dat echt een oplaadmoment. Hoe bist je dan zo gewoon blijven? In zo'n wereld, zeg maar. Want er mag wel die mandjes staan. Maar er is nog steeds gewoon akkemarij. Ik denk dat het heel mooi is dat ik hierbij kom. Friesland is mijn thuis en mijn heitemem binnen mijn heitemem. En mijn zusje en mijn broertjes binnen mijn familie. En mijn vriendin, die gaan mij maken tot waar ik ben. En toch hun steen ik stevig in mijn schoen. En dan hebben we natuurlijk nog de Friese mentaliteit die het eigenlijk al bepaald had in ons geen dat wij nuchter zijn. We laten ons net zo gauw gek meidje. Ja, dat ben echt, denk ik, ding die het essentieel binnen voor mij in elk geval. Waarom dat ik ben zoals ik ben. En dit is mijn thuis. En hier voel ik me echt thuis. Dus als ik hier ben, dan voel ik me op mijn best.